En over enkele ogenblikken gaat bij Radio Veronica de allerlaatste soulshow de lucht in. Na 36 jaar stopt Ferry Maat met het legendarische programma. Hij wil het wat rustiger aan gaan doen. De vele fans van Ferry hoeven zich geen zorgen te maken. Hij gaat iedere werkdag gewoon door met Maat in de middag. Hij presenteerde het programma meer dan 36 jaar. Vandaag, 13 december 2008. Voor de allerlaatste keer bij Radio Veronica. Ferry Maat's Soul. Een fijne kerst met de beste 80's en 90's hits. Dit is Veronica. Vrienden, het is bijna 7:07, dubbele tijdmelding. Earth, Wind and Fire and Let's Groove Tonight, het begin van de Soul Show. Hartelijk welkom, de lange zaterdagavond, de dansavond. Hij zal niet meer hetzelfde zijn, want dit is de laatste Soul Show bij Radio Veronica. Ik ga er een bijzondere avond van maken. We zitten nu al, we hebben al zoveel lol gehad van tevoren. De webcam staat aan trouwens. Daar is nog niet zoveel op te zien. Je ziet een overall plaatje. Daar zie je een discjockey zitten. Maar er zit iemand in de hoek hier tegenover me. Er zit een man die ongelooflijk veel gedraaid is in de Soul Show. En naast zijn eigen platen speelde hij ook op honderden tracks van anderen mee. Hij is speciaal overgevlogen vanuit Los Angeles om deze laatste show, Soul Show, mee te gaan maken. Ja, en hij gaat ook meespelen. Ik zeg nog niet wie het is, maar je zult hem onmiddellijk herkennen als hij straks een beetje mee gaat spelen. En dat is wat hij van plan is vanavond, dus hij is helemaal in vorm. Wij komen erin met Imagination. Hier zijn de Whispers. Zo, kijken wat ik voor je kan doen. Zo, so, Louis. Hey, buddy. How you doing, man? I'm doing good. I'm just funketeer. Yeah, I know. We recorded your live concert. Do you remember that? I sure do, buddy. And you were a funketeer on that, too. 1980 in Carré in Amsterdam. On the first night of your tour, you hurt your thumb, I remember. There was blood on the dance floor. Oh, that's right. And how's it going now? Hey, man, I got blood right now, right on my fingers from playing over here tonight. It's a problem for every bass player, I guess. Hey, you know, strings, steel, and flesh do not get along. All right, man. How are we going to do a hit at the moment? Hey, you want me to play something for you? Okay, I'll open your bass. Okay. Give me a sound. Yeah. All right. Okay. Listen to this. Thank you.
Joe Corrida, Quincy Jones, samen met natuurlijk bassist Louis Johnson, die vanavond onze speciale gast is hier in de allerlaatste Soul Show. Hij is naast me komen staan. On behalf of all the listeners in Radio Veronica, I'd like to present you. Oh, wait a second. Yeah. On behalf of all the listeners in Radio Veronica, uh-huh. I'd like to present you with this. A very big present! You want to open it here? Yes! Okay, help me a little bit. Okay, let's go. Oh, wow. Oh. Oh. Oh, dat is mooi. Ik zal het even beschrijven. Ja, misschien ken je ze wel. Je hebt van die tableaus die je aan de muur kan hangen met allerlei platenhoezen. En dit is er een met allemaal Soulshow-platen. En onze, oh god, mijn eigen kop staat er ook ertussen. Ik ga ondertussen eventjes kijken of er nog meer collega's zijn die we vanavond te gast hebben. Hey Ferry, Tiesto hier. Ik wil je bedanken voor al die jaren mooie radio. Als jong mannetje toen ik voor het eerst naar de radio luisterde, was je voor mij al een grote inspiratiebron. En mede dankzij jouw show ben ik geïnspireerd geraakt om DJ te worden. Groetjes voor mij. Uit de mail die hier binnenkomt blijkt dat het Soulshow-gevoel bij jullie allemaal nog steeds aanwezig is. Ik zou zeggen, hou zo. Het gaat jullie goed. Wees zuinig op je podcastverzameling. En vooral ook op al die oude cassettes op zolder. En vergeet het niet, er zijn belangrijke dingen in het leven. De Soul Show was maar een radioprogramma. Dat was de boss.